Nou ja, wij hebben hier Een fuchsiatuin. ja, fuchsia's en we hebben dus een 800 fuchsia's hier. Waarvan 360 soorten. Van donker naar luchtig, van roze naar wit. Dat is gewoon prachtig mooi. Wij doen alles samen. Dus dit spul ook. Maar ja goed. En je vindt altijd weer van die dode dingen tussen natuurlijk. En die blijven maar ploppen. Ik breng dan mijn man de bloemen. En dan zegt hij wel eens niet zo hard, niet zo hard. Want er zit een heleboel boel dooien in. Dus jouw man is dat precies als jou? Ik denk dat ik wat preciezer ben. Oh. Ja. En ik wil altijd wat sneller. Zo gaat het wel. Mijn man is in de tuin bezig. En dan maak ik het eten klaar. En dan gaan we straks buiten weer eten. Ik heb niet zo'n machinetje, dus ik heb alles met de hand gesneden. Maar in jouw werk ik ook vrij hut, hè? Joh, heel aardige scrap. Ja joh, maar dat komt... zo ben ik ook opgevoed, hè. Ik was een boerendochter en dan... nou, dan moet je altijd... Nou, moet je, maar ik heb het werken wel geleerd, ja. Dus... Jouw man die klaagde er dan een beetje over. is dat zo? Wat zei hij? Ja, we doen alles samen en we zijn ook altijd wel hier is wat drokker aan en ik kan zo hard niet meer. En dan heb ik het idee dat ik dan, nou ja, dat ik dan niet helemaal meer bij kan bieden. Maar ja, goed, dat wordt misschien soms wel eens een beetje chagrijnig van, maar ach, dat hoort er dan ook weer bij. Ja, dat klopt. Maar ja, goed, hij is ook ziek geweest en ik moet me erbij aanpassen, maar dat lukt altijd niet. Dus dan wil ik wat sneller. Ik denk, dan is het mooi klaar. Ja, wat had die hand dan? Oh, hij heeft een zware hartoperatie gehad. Een aneurysme had hij. Dus, maar hij is er nog. En we hebben het goed samen. Ja? Ja, we hebben het echt heel gezellig samen. Maar geniet je er ook meer van maar wat je komt is of net? Maak het dat ik eet? Nou, maak het dat uit. Het is dus de rust. Zeg maar, ik ga naar wat het was. En dit ken ik nog. Zo steen je hem nog vaker? Ja, dan staan we even Ja. in de tuin. Dus Ja, wij, even de boel overzien. wij zijn al hoeveel jaar bij elkaar? We zijn al 46 jaar getrouwd. Nou, dan 46 jaar getrouwd en dus... We weten wat we aan elkaar hebben. Maar dan staan we de boel zo over te kijken van, nou, wat staat er te mooi voor. En nou, ja, daar ben we echt gelukkig mee. Dus, Voor- en tegenspoed. Zit de hele dag bij me. ja, dan moet je... Dan gaan we deze keer afblazen voor de rest. Kijk eens aan. Dankjewel. Ja.
bijzondere hobby hast al. Ja. Hoe best er zo bijkwam? Nou, ik kon inwieleren en ja, toen kwam het er niet zomaar mee op, want hij vond alles gewoon goed. Dus zij is een beetje begonnen. Hoe heet hij hen? Piepke. Piepke? Ze is ik nogal zwier, hè, denk ik. Ja. Wat wist nou ook wurg? Ja. Waar heeft dat leerd dat in je wielerin? Van een vriendinnetje van mij. Het lijkt me nogal moeilijk Ik had het zwaar een heel eroderen. om het te leren. Ja. En nou maar te heen ik nog mij. Ja. Ik had er heel lang maar op wachten. En want toen weer er nog een heel iets piekje. En toen ik grote wie, had ik hem gewoon gepakt. Ik zag hem gewoon op de fiets. Stil. Ik dacht, misschien is het wel leuk. En dat wie het. Ja. Heeft u deze zelf weer uitgebracht? Ja, maar wel maar de memmen bij, maar ik wil steeds eten brengen en wetterdansen. Want Piekje is dus al van al iets bij je. Ja. Als Piek. Ja.